Soms krijg ik de vraag, waar haal je die tijd vandaan, Manatas? Dat komt omdat ik me niet meer bezighoud met dingen die niet belangrijk zijn. Als je dat skipt, hou je mega veel tijd over. En dat wordt echt onderschat. En dat heb ik ook, eerlijk gezegd ook onderschat. Ik heb nu superveel tijd, omdat ik me alleen maar tijd besteed aan de dingen die ertoe doen. De dingen waar ik tijd aan wil besteden. De dingen waar ik energie uit haal. Als jij dat niet doet, hou je niet zoveel tijd over. En krijg je dus minder energie. Dus waarom zou je dat doen? Je moet tijd besteden aan de dingen waar je tijd aan wil besteden. En dan zal je ook uiteindelijk tijd overhouden. En energie. Dus je moet geen tijd besteden aan de dingen die er niet toe doen. En de mensen die er niet toe doen. En alles wat er niet toe doet, dat kan je laten. En dan ga je echt mega veel tijd overhouden. Dus als je dat wil, mega veel tijd overhouden, dan moet je je dus bezighouden met dingen die ertoe doen voor jou. Dingen die belangrijk zijn. En de dingen die niet belangrijk zijn, die kan je skippen.